De buitenkant van Hoeve Nieuw-Erenstein is bijna zo goed als gerenoveerd. De binnenkant is een ander verhaal. Een heel ander verhaal. Je zegt, ik zie gelijk 88 dingen om over te vertellen. Nou, begin maar eens. Wat wij hier gezien hebben en gemerkt hebben en geleerd hebben aan de hand van het bouwhistorisch onderzoek, is dat we hier het oudste gedeelte hebben. Ja. Met het oudste plafond, een gespeld plafond. Maar wat we hier ook zien is een binnenwand, bijvoorbeeld een vakwerkconstructie. Ja. Dus leem met eikenhouten balken ertussen. En als je hier naar boven kijkt, dan zie je vervolgens dat onder het stukwerk hele oude latjes zitten. Dus niet machinaal gezaagd, maar een handwerk gemaakt eigenlijk. Wij laten al die oude bouwmaterialen zitten, zeker wat constructief goed is. Ja. Vervolgens, wat je handhaaft, mogelijkerwijs gerestaureerd of hersteld worden. Ja. En pas als het onherstelbaar beschadigd is, dan ga je nadenken over nieuwe bouwmaterialen. Ja. Is er veel onherstelbaar beschadigd? Toch niet. Zo. Het is een heel oud pand waar verschillende generaties hebben gewoond. En elke generatie die had natuurlijk zijn eigen idee hoe het interieur qua kleurstelling eruit zou moeten zien. En dan zie je dat er in de wanden marmering zit. Je ziet dat er een banenstructuur in zit. Aan deze kant hebben we 1920. Ja. En dan hebben ze over die marmering, die je hier ziet, hebben ze dus een groene kleur aangebracht. Maar het grappige is dat ze die verticale strepen, dat die zijn gebleven. En de keuze is nu van welke tijdsperiode ga ik terug restaureren. Zijn er dingen naar boven komen waarvan je dacht van ja, dat hadden we eigenlijk niet verwacht? Er zijn bij restauratie altijd onverwachte zaken die je gewoon niet weet, die niemand weet. Wat je ook wel ziet is dat het gebouw met al zijn vleugels zo groot is, dat als je ergens een kleine miscalculatie maakt, dat het er wel ontzettend ver doordendert. En dat is ook het voordeel dat wij altijd fasesgewijs werken. Wij geven opdrachten voor zover er centjes zijn. En dan zeggen wij eigenlijk, iedere keer als we fase afgerond hebben, nou dat is klaar. En dan kun je dan naar de volgende fase. Dan raad je dat ook de centen daarvoor bij elkaar hebt. Ja, je praat over centjes. Het zijn heel veel centjes, denk ik. Je moet dan toch wel in een aantal miljoenen denken. Is dat waard? Dat is absoluut waard. Ik zeg altijd, de projectleider nu, die krijgt er grijze haren van. En dan zeggen ze altijd van, waar ben je aan begonnen? Als het straks klaar is en de laatste rekeningen zijn betaald en we zijn 10 jaar verder, dan zeggen ze, het Limburgs Landschap heeft dat toch fantastisch gedaan. Maar ik begrijp dan dat deze Hoeve, dit wordt eigenlijk verbouwd tot een grote vakantiewoning. Ja, we hebben ervoor gekozen om uiteindelijk daar weer terug te brengen naar 1 woning, zoals die ooit gebouwd is en bedoeld is. En dan moet jij concluderen dat het monument, het gebouw bepaalt de functie en niet andersom. Ja. Omdat je dus eigenlijk dit gebouw is als woning, ja, gaan wij het dan exploiteren in de toekomst als vakantiewoning. Als luxe vakantiewoning zou je kunnen zeggen. Als een best grote vakantiewoning. Hele grote, ook onze allergrootste vakantiewoning. Ja. De 18e eeuwse Hoeve is al dat werk waard, zo is de gedachte. Zeker gezien de omgeving van het Rijksmonument. Straks maken we een wandeling door het prachtige gebied. Maar eerst nemen we een kleine omweg via het land van de rijzende zon.